Het zinsje stiert tussen de buien trog heeg aan de hemel op Vlieland. En dus begint het bij gewoon toeristen en verste eilandgangers alweer te jokjen. Die toeristen kennen dit seizoen jonken de gebroekelijke tenten en tenthuisjes en kiezen voor een wat luxer alternatief. Het Boskhuske. Het zijn gewoon prachtige huisjes. Ik denk dat iedereen er wel in wil zitten. Je moet alleen weten dat ze niet te groot zijn. En, het is echt tussenvorm. Op de camping hebben we tenthuis. En dan ga je op Vlieland al gauw naar een groter luxe zomerhuis. En dit zijn echt tussenvormen erin. De boshuskes binnen speciaal voor het bosk ontworpen. Met namen als Woodrock, Beukennootje of Spider, maar de toerist het gevoel krijgen dat ze midden in de natuur recreëren. Voor de wintermaanden zou het natuurlijk prachtig zijn als onze campinggasten ook hier zouden gaan boeken. Maar het is hoofdzakelijk ook voor de mensen op het eiland. Er worden steeds meer accommodaties minder verhuurd op het eiland. Dat zie je in Duinkersoord bijvoorbeeld. Dit is een hele goede oplossing daarvoor om het aantal toeristen op het eiland toch een beetje te waarborgen. De huskes binnen dwarsen maken. Zo worden de toiletten trosspield met afvalwater en wordt er voor slijnkebroek maken van ledverlichting. We hebben boomstamverlichting zeg maar, van kastanje, houten palen. En in die paal zit een ledlampje die naar beneden schijnt. Dus 's avonds is er wel verlichting in het bos, maar zeer beperkt. Dus de route kun je zien en er zijn geen verharde paden in het bos. Het wordt allemaal houtsnippers, dat zijn de paden, smalle paden van houtsnippers. Er moet nog het een en ander gebeuren onder de huskes, want al met de hemelveert willen de eerste gasten verwachten.